Hallo allemaal, vandaag heb ik weer een nieuwe Star Stable video voor jullie. En in deze Star Stable video bekijken wij de nieuwe update over het Western Camp. De laatste update en het is bij het strand. Dus heb je daar nou heel veel zin in? Doe dan vast zeker een duimpje omhoog en dan gaan we snel beginnen. Allereerst wil ik eigenlijk eerst eventjes een betere outfit gaan uitzoeken. Namelijk een betere outfit die je op het strand kan dragen. Want de update is op het strand. En ik ga ook even kijken of ik misschien even een ander paard ga pakken voor de verandering. Maya heeft er ook zin in, zoals jullie kunnen zien. Laten we dit paard gaan pakken. Even kijken of we nou nog een mooie outfit kunnen vinden. Nou, ik vind dit wel een hele mooie outfit. Hij is niet heel erg veranderd, maar hij is toch iets meer geschikt voor het strand. In deze update is er veranderd dat je veel makkelijker allemaal diertjes kan vinden. Wilde diertjes die rondom de Starshinehoeve en Fairgrove te vinden zijn. En er is veel meer goud te vinden rondom datzelfde gebied. Dus laten we eventjes een rondje rijden. Ga ik eigenlijk even de... Oh, daar zie ik ook al wel dat je goud kan krijgen. Ik heb ook wel veel goud gespaard eigenlijk. Dus ik wil dadelijk ook eventjes mijn goud gaan inruilen voor wat zomermunten. Zodat we ook even wat nieuwe items kunnen krijgen. Oh, ik zie wel dat hier al een wolf aankomt. Oh nee. Oh, daar. Oh nee. Ja. Dat is de eerste van deze video, jongens. Ik hoop niet dat... Oh, ik kan niet meer bewegen. Ja, daar kan ik weer. Ik hoop niet dat Star Stable bedoelde met we hebben meer dieren toegevoegd. Dat ze daarmee bedoelde wolven en beren. Kijken of ons goud er nog ligt. Is het nou gewoon helemaal weg? Oké, nou ja. Goed begin van de video. Oh, maar we hebben wel iets meer goud kunnen verzamelen nog. Voordat we weggejaagd werden door de wolven. Laten we nog eventjes aan deze kant van de Starshine Ranch kijken. Of we hier misschien nog wat goud kunnen vinden. En ik ben eigenlijk ook wel benieuwd naar of het jullie al is gelukt om Atlas en Ik weet niet hoe ik die naam van die kat moet uitspreken. Of het jullie al gelukt is om Atlas en die kat te kunnen krijgen. In de vorige video had ik namelijk uitgelegd hoe je dat voor elkaar kan krijgen. Hoe je ze kan krijgen. Dus als je dat nog niet weet, moet je zeker even de vorige video kijken over het Western Camp. Oké, ik heb hier geen goud meer kunnen vinden. We hadden natuurlijk net wel dat goud. Maar ja, toen kwamen de wolven en toen was het goud weg. Dus laten we nou maar naar het strand gaan. Dit is alweer de laatste week van het Western Camp. Wat ik best wel jammer vind, want ik vond dit echt een hele leuke update. Het hele Western Camp vond ik echt heel erg leuk. Ik ben benieuwd, wat hopen jullie eigenlijk nog in de toekomst in Star Stable te zien qua updates? Of misschien hebben jullie ook wel ideeën voor mij, voor video's die je kan maken over Star Stable. Misschien ook wel andere dingen. Want ik vind het erg leuk om de update video's te maken, maar het lijkt me ook leuk om andere dingen op te nemen. Zoals bijvoorbeeld Star Stable Challenges. Ik heb ook ooit een keertje een Jorvik Shilling Challenge gedaan, waarin ik probeerde om in een zo kort mogelijke tijd zoveel mogelijk Jorvik Shilling te verdienen. Dat was ook wel erg leuk. Dus als jullie ideeën hebben voor ander soort Star Stable video's, dus niet de update, maar andere dingen, laat het dan zeker hieronder in de reacties weten. Want dan ga ik dat zeker doen. Dat vind ik alleen maar leuk. En als je nog niet geabonneerd bent op mijn kanaal, doe dat dan ook zeker. Ik post sowieso elke week een video. Maar als ik er tijd voor heb, dan wil ik ook extra video's uploaden. Dat vind ik ook leuk. Dat doe ik nu ook met de Sims 4, Horse Ranch of de paardenboerderij. Als je nog niet bent geabonneerd, doe dat dan zeker. En klik dan ook het belletje aan. Want als ik extra video's plaats, dan krijg je dus een melding elke keer als ik een nieuwe video upload. En dan mis je niks. Dus dat is super handig. En we zijn aangekomen op het strand van Fort Pinta. Laten we eens even met Tyson gaan praten. Rij over het zand, door het water en over de bruggen. Nou, dat moet lukken. Deze race die blijft nu permanent in Star Stable. Dus als het Western Camp dadelijk voorbij is, dan kan je nog steeds deze race doen. Dat vind ik wel erg leuk. Ik vind dit gedeelte altijd leuk, dat je zo door het water kan rennen. Maar eerst werd je altijd afgeremd als je door het water ging, want dan kon je niet zo hard. Maar nu kan je wel gewoon harder. Sowieso vind ik dat ze dit Fort Pinta strand echt wel heel erg mooi geüpdate hebben, vergeleken hoe het er eerst uitzag. En het blijft gewoon leuk om door het water te kunnen rennen. Hebben jullie de spoiler video van de nieuwe Mustangs in Star Stable al gezien? Ik ben echt heel erg benieuwd naar als ze uitkomen, hoe ze er in het spel echt gaan uitzien. Ik ben benieuwd of jullie al een favoriete kleur hebben van de nieuwe Mustangs. Ik zal mijn favoriete kleur nog eventjes niet zeggen voor degenen die geen spoilers willen. Maar ja, als jij een favoriete kleur hebt, zet het dan zeker hier even in de reacties, want ik ben er heel erg benieuwd naar. Iemand riep mij, wacht. We gaan even reageren. Ah, oh, superleuk. Cecilia is door mij ook een kanaal gestart. Echt heel erg grappig. Nou, Cecilia is nu niet meer actief op YouTube, maar ze heeft wel nog steeds een Instagram. Daarop heet ze Cecilia Greenrider, de Star Stable naam. Dus ga zeker ook even haar Instagram bekijken. Superleuk als mensen naar me toe komen. Als jij mij ziet in Star Stable, mag je zeker naar me toe komen. Dat vind ik alleen maar leuk. Even kijken, maar we hebben nu dus de nieuwe race gedaan. En was dit nou de update eigenlijk?
Nou, dit was de update op het strand. Ik had eigenlijk gehoopt dat het wel iets groter was dan dit. Maar ja, dat maakt niet uit, maakt niet uit. De race is heel erg leuk. Maar goed, we hebben nog steeds al mijn goudklompjes die ik nog moet gaan inruilen voor zomermunten. Dus laten we dat nu gelijk gaan doen. We zijn weer aangekomen op de Starshine Ranch. En zoals jullie zien heb ik 166 goudklompjes. En die kan je dus hier zo bij Gary Goudtand. Ja, ik noem het een beetje op zijn Engels, want in het Nederlands Gary vind ik dat een beetje raar. Maar hier kan je ze dus inruilen voor zomermunten. Even kijken, we doen gewoon deze. Je krijgt er niet heel veel zomermunten voor. Oh, je kan ook maar één keer dat doen. Zien jullie dat? Er gaat helemaal geen goud af van mijn goudklompjes. En nu kan je helemaal niks meer inruilen. Oké, nou in ieder geval hebben we nu 50... Let niet op mijn rugzak, dat is echt een rommeltje. We hebben nu 50 zomermunten. Dus we gaan even kijken wat we daarvoor kunnen krijgen. Hier is het winkeltje waar je het kan inruilen. Even kijken hoor. Oh, ze hebben echt hele leuke dingen. Even kijken wat ik zou willen hebben. Alles is leuk. Ik vind sowieso dit hoofdstel heel gaaf. Maar deze is ook heel erg leuk. De touwhalster. Even kijken. Ik denk toch dat ik voor dit hoofdstel ga, want ik vind hem er wel heel erg gaaf uitzien. Kijk, ja, dit is de enige die ze hebben. Ik vind dit ontwerp, zeg maar, vind ik wel heel erg gaaf. En die heb ik volgens mij nog niet. Dus laten we deze nemen. Superleuk. Even kijken of die bij mijn outfit past. Hij is wel blauw. Ja, dat past wel. Kijk, helemaal leuk. Superleuk. Oh, nu is mijn goud wel er vanaf. Jammer. Ik wil eigenlijk wel gewoon nog wat goud vinden. Dus ik hoop dat ik het hier nog kan vinden. Ja, kijk. Daar staat er eentje op een berg. Ik hoop eigenlijk dat er geen wolven zijn. Dan zijn we weer ons goud kwijt, net als net. Oh, er zit een wolf daar. Oké, ze zagen ons niet, we zijn veilig. Ik dacht heel even dat ik het geluid hoorde dat de wolf achter ons aankwamen, maar dat was niet zo. Oké, yes, dit gaat goed. We moeten natuurlijk wel de jackpot hebben. Nog één keer. Yes, gelukt. Kijk, zoveel goud, echt heel veel goud. Daar hebben we wat aan. Alles verzamelen. Zo, kijk, nu krijgen we wel weer gelukkig meer goud. Alleen jammer dat we vandaag geen goud meer kunnen omruilen voor zomermunten. Maar ja, dan moeten we dat morgen maar doen. En de laatste, yes, we hebben het goud verzameld. Ik wilde eigenlijk nog wel eentje vinden. Ja, daar staat er eentje. Nou, Star Stable heeft in ieder geval niet gelogen dat er meer goud te vinden is. Want er is inderdaad heel veel goud hier zo. En daar staat ook een kist. Ik heb alleen geen sleutel, dat is wel jammer. Sleutels kan je ook gewoon vinden door rond te rijden in dit gebied. Ik had er in de vorige video één gevonden, maar die heb ik al gebruikt voor het openen van een andere kist. Dus die kunnen we nu niet meer gaan gebruiken. Maar ja, dit is dus de locatie voor vandaag, voor een van de kisten. Nog meer goud verzamelen. Kijk eens hoe snel we al veel goud hebben verdiend. Dit gaat wel lekker snel. Zou leuk zijn als we toevallig hier ergens in de buurt nog een sleutel kunnen vinden. Zodat we die kist kunnen openmaken. Oh nee, dit is een wolf. Oké, we gaan gewoon rennen. Dit kunnen we wel. We kunnen wel harder rennen dan de wolf. Misschien vinden we gelijk nog wel wat goud. Of een sleutel. Nee, dat is ook een goudklompje. De wolf wordt al moe. En hij is alweer gestopt. Nou, ik denk niet dat we een sleutel kunnen vinden. Maar we hebben in ieder geval wel nu wat meer goud verzameld. Ik kom er nu achter dat ik mijn facecam nog aan deze kant van het scherm heb staan. In plaats van de andere kant. Ik heb het aan deze kant staan omdat ik het hier doe voor de Sims. Dat is handiger. Maar dat was net een beetje vervelend met het shoppen. Want jullie konden de items niet zien. Sorry daarvoor. Ik zal zorgen dat het in de volgende Star Stable video wel weer goed staat. Maar dit was dan de Star Stable video over de allerlaatste update over het Western Camp. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doe zeker een duimpje omhoog als je het leuk vond. En abonneer hier beneden als je dat niet hebt gedaan. En dan zie ik jullie weer in de volgende video. Doei! Thank you.